koptelefoon is eruit. Nog 1 minuut. Een half minuut. Ja, welkom bij eindelijk weer eens een Iepen Up Live. Het debat- en kennisprogramma van Omroep Friesland. Een beetje in onpaste vorm natuurlijk vanwege de coronamaatregelen. Maar ik ben super blij dat we weer te zien binnen. En op een nieuwe locatie zet je misschien wel schenken. En waar het wit herkent het de Westerkerke hier in Lauwert. Dus laten we geen moment meer wachten. We gaan oer naar mijn lieve collega Amarant Geveke en uw speciale gast Arno Brok. Ja, welkom alweer. Wat fijn om hier te wezen. Fijn dat er weer een Iepen Up is. En op een heel mooi smoekplak. De Westerkerk in Lauwert, Jacco zei het al. En we hebben Arno Brok te gast. Welkom, welkom. En Jim Ek vanzelfs, welkom. We hebben natuurlijk een onpast uitsturing aan de coronamaatregels. Dus geen publiek, maar wel heel fijn dat Jim er binnen. Studenten van de Thorbecke Academie. En we hebben Eva Rovers, cultuurhistoricus. En we zullen het doen over bestuurlijke vernijing. Dat klinkt net spannend, maar dat zullen we toch beziekje om een beetje interessant te meiden. Want ja, we hebben er vanzelfs wel alle mee te krijgen, of we wel willen of net. Deze democratie en deze meerschap is van ons allen. Dus waarom kunnen we het dan daar net eens een keer over gaan? Maar vanzelfs laten we het eerst eens even gaan over de coronatijd, waar we nou in leven. Ja, meneer Brok, hoe is dat voor jou? Hoe is het al hier van jou West als bestuurder? Nou, het is al oors. Ook voor mij. En tegelijk denk ik, hoe het generaal is het in Rusland al goed te regelen. Dus we mogen net klaaien. Als ik nou vergelijk naar orenlanden in West-Europa, maar ook in de Vraat, waar mensen afhankelijk binnen van, als ik in werk ga, als ik in eten. Dan hebben wij het al nog goed te regelen in Rusland en ook in Friesland. Maar ik moet wel zeggen, mijn oren worden echt wat aardig. En dan ga ik alle dagen met even onder de telefoon. En het wordt dreger. Nou is het oktober en het houdt net op. En USMEM vreegt nou ook van, jongen, hoe komt het nu met kerst? En dat soort van vragen. Dus, en ik merk het op het provinciehuis ook. Hast alle mijnwerkers binnen thuis. Wij hanteren echt de regels van het Rijksregeer, van het RIVM. Nou, echt zo'n het maar moeilijk kapjes in het provinciehuis. En alleen nog de mensen die echt wijzen matten, die binnen er. Nou ja, ik ben er dan echt altijd net zakelijk is. Doe je of je het werk echt thuis? Ik beziek je dingen thuis te doen, maar ik moet echt wel zeggen, ik moet echt nog werkbeziektes doen. Een commissaris houdt tafelsjoch. Dus dat wat bedoel je ermee? Nou ja, een commissaris is een Rijksorgaan. En ik moet wel rapporteren onder het Rijksregeer hoe de dingen zat hierin in Friesland. En dan moet ik wel fysiek te plak wijzen om te zien en te praten. Maar begelijk Stuart en man die ik verskaten mensen die op de burgemeester willen wollen in Friesland. Nou, ik geen peteer vieren, mooie mensen die burgemeester willen wollen in de toekomst. Dat fysiek te waan, dat kan net via Skype of op een orenwijze. Als je
als je burgemeester willen willen, dan kun je toch gewoon solliciteren als de vacature er is. Of ben dat mensen die het bij jou verst in het laat lezen? Nee. Je hebt een soort van uitstuurbureau voor bestuurders? Nee, maar het is wel eens zo dat er mensen praten willen over soort wat voor mij wijzen kunnen op termijn begelijks. En in kwarten rennen er een paar vacatures, maar dat is een continu proces. Hè? Dat praat maar mensen zonder die geschikt wijzen kennen. Nou ja, dat is ook van beteren. Dat kan net via een computer vanzelfs. En dat verslag dwaan on het Riek, kun je daar nog een voorbeeld van nemen? Van wat hier gebeurt in de provincie? Van wat soorten van dingen ben er nou die hier binnen waarvan je zeggen van oh, dit is belangrijk op Rijksniveau, dit moet ik teruggaan. Ja, de commissaris die werkt op basis van de ambtsinstructie. Doet koning Willem I Kaam weer verlet van centraal gezag. In alle provincies van de Nederlanden, ook in de zuidelijke Nederlanden, kwam een commissaris des konings, een gouverneur. En dat weer om het centraal gezag positie te aan. En de Kamer een ambtsinstructie. Die ambtsinstructie die is er altijd nog. Die ambtsinstructie is wel wat voor oren. Maar een van de wichtigste taken van de commissaris is echt om Rijksorgaan te wijzen en dat te houden op de Rijksinstellings in zijn provincie en te rapporteren wat er verlet van is. En een van de wichtigste, bekendste zaken van een commissaris als Rijksorgaan is het selecteren van burgemeesters en het werbenemen van burgemeesters. Maar ook het brengen van ambtsbezitten om de gemeente in Friesland. Praten met de Rijksinstellings, met de mensen van Defensie, met Rijkswettensteert en neem het alleen maar op. En daar rapporteer ik dan over wat er verlet van is. Waar bepaalt dat verlet? Dat kan de minister wijzen, dat kan de staatssecretaris wijzen, dat kunnen orenmensen wijzen, dat kan de koning wijzen. Okay. En wat ik dan opschreeuw, dat vertel ik vanzelfs net. Dat zo net passend wijzen. Als het nou van jou het thuiswerkje is dat dan een grotere afstand na het werk? Of? Ja, vind ik wel. Het ambt van commissaris, maar zeg als burgemeester. Maar in een commissaris in Friesland is weer wat oors als commissaris in de Orenprovincie. Waarom? Best volle meer tussen de mensen, onderdeel van de mierskip, denk ik. De provincie is echt een entiteit die wel deun op de mensen zit. Dat verwacht ze de mensen in Friesland ook, maar dat vind ik ook het mooie van het ambt. Ik zie wel boppende partijen, boven de partijen, maar tussen de mensen in de mierskip. En dan moest wel echt zicht bewijzen in de mierskip. En ook in een tijd van crisis, dan moet een burgemeester of een commissaris binnen de mogelijkheden die er binnen, want we kunnen op dit stuit net alles doen, maar we moeten wel zicht bewijzen. Het hield ook voor de deputaire. En hoe doe je dat dan, als je alleen nog maar thuiswezen maakt? Nou, dat is dus het probleem. Dat doe ik echt net. Van de middag wie bij een boekpresentatie. Jong ben ik hier, wel alle jaar binnen de wat mooi. Morgen hebben we de reden van Friesland. Ik breng ook werkbezitters om ziekenhuizen, in het verliezen bij de eerste coronagolf aan de streekboer, orenwerkbezitters. We binnen wel dwaande mooie werk. Het betekent net dat als het corona is, dat ik thuis zitten kan. Maar er binnen ook keerkomsten waarbij het gewoon mogelijk is om thuis te zitten achter de iPad. En waar het kan, doe ik dat vanzelfs ook. Ja. Hoe viel je nou die verantwoordelijkheid voor u als Frieske inwoners in deze tijd? Nou, ik merk wel dat mensen verlet hebben van contact. Mensen bij de veiligheidsregio, werkbezieten, maar ook in een ziekenhuis. Mensen vinden het mooi dat er gewoon belangstelling is, interesse is vanuit de oerriet. Al helemaal als we die informatie ook teruggaan kunnen onder Den Haag, wat er feitelijk is. Dus ik beziek je daar waar de mensen het wenselijk vinden om daar ook onwijzig te wijzen. Er is nou ook landelijk die campagne dat we wat aandacht van elkaar hebben. Eenzaamheid. Ja. Hoe is dat voor jouzelf? Of ik eenzaam ben? Ja, nou ja, toch echt behoefte om contact te zelfs. Ik ben een vrij vriend, dus ik ga echt verlet van contact. Hè? En ik moet zeggen, ik ben alleen naar gekomst. Het is toch nou oors thuiskomen als normaal. Hè? Dat is, en als ik ben haast net thuis.
En nou best vaker thuis. Dat is een oorzoks van Libben. Ik vind het echt net leuk. Maar ja, jongens, we zitten nou 1 keer in en we moeten direct mooi elkaar uit. En nog eens een keer werk mooi begonnen. We moeten echt eens denken om die mensen in India of in andere landen, hebben wij niet het mooi te krijgen. Maar ook in andere Europese landen, waar het net zo goed regelen is. En die mensen kan geen inkomen of geen eten. En dat is volle slimmer. Wij moeten gewoon de staak oppakken. Hè? Ik als dienaar van de oorhiet. Uw dingen doen, contact houden, verbinding lezen met mensen. En dan hoop je dat er toch op een moment dat er weer betere tijden komen zullen. Ja. Dan moet er toch echt het gewone werk teruggaan. En zo ben je ondergang met bestuurlijke vernijing. Voordat we het erover gaan zullen, zien we even naar een filmpje van hoe het bestuur in Friesland nou regelen is. Hoe het regelen is nou in Friesland. Ja. En in Nederland, zoals ik bij de andere provincies. Waarom is er verlet van bestuurlijke vernijing? Ja, ik denk dat dat ook een continue discussie wezen moet. Omdat we net denken moeten dat het format vanuit het verliezen en het format wezen kan naar de toekomst staat. Democratie is net statisch, instituten ook net. En alle tijden hebben verlet van veroorings en nieuwe impulsen en nieuwe prikkels. Maar wat is dat dan wat er nou, met alle tijden en vernijing, maar ja. waar rint het nevens jou nou net goed? Nou ja, waar het net goed gaat is dat ik denk dat als we net oppassen, wordt het bestuur een zaak van alleen nog maar de elite. Tussen schrapjes. En echt dat is een discussie van alle tijden. Maar wij moeten, ik ben geen politicus, maar bestuurder. Maar politici, maar echt bestuurders, die moeten altijd scherp blijven van hoe komt uw verhaal oer? En is uw verhaal wel het verhaal van de mensen? Wat is het verschil precies tussen een bestuurder en een politicus? Ja, ik ben geen partijpoliticus. Het parlement, het Friese parlement, PS, daar zitten allerlei politici in, part-time politici. En dan krijg je een lietse vergoeding daarvoor. Mensen denken wel eens, die mensen krijgen er een soort yield voor. Nou, dat is gewoon een leefhaverij van 1 dag of een oorlog dag of 2 dagen in de week. Een lietsbedrag voor, maar dat binnen de politici. De 12 partijen, we hadden 12 partijen in de steden van Friesland. En dan hadden we de deputeren, 5 deputeren van 4 partijen. En die doggen het werk in alle portefeuilles. En de commissaris is neutraal, stiert boven de partijen. Ja. Maar waarom nou jouw vraag? Waarom is er verlet van bestuurlijke vernijing? Omdat het format van de representatieve democratie, we willen kiezen, de parlementariërs willen kiezen. En indirect maak je ze dan echt nog een kar voor een part van de Staten-Generaal, van de Eerste Kamer. Dat format is wat datjeren. Nou kunnen wij net dat allereer veroordeelen, want dat luidt allereer vast in de Groenwet, hoe we dat allereer regelen in Friesland. Maar wij moeten wel, en dat bezieken wij in Friesland al heel lang, vanuit de meerskip, waar plannen ontwikkelen, mensen er rond te gaan, externe initiatieven, like als Holwert aan Zee, is zo'n voorbeeld. Ja, je zijn de elite, had het nou fascisme? Ja. Nou, nee, elite is net altijd een negatief woord, hè? Maar het moet uitdaging wezen, zo praten we er ook over. Wij moeten bij alles wat we doen willen denken, wat vindt de familie Jonker uit Jobbegeer ervan? Dat is gewoon een trochsnee gezin, huishouding in Jobbegeer. Wat zou je er nou van vinden? Of wat vinden de mensen, de familie De Vries uit de Woorden daar nou van? Maar die kind toch ook gewoon haarzelf verkiersbaar stellen? Ja, dat kan allereer wel, maar dat is nou exact het punt. Ik denk dat alleen nog maar oorlitten onder mensen die haar zelfs verkeersbestellen willen, is net genoeg in een democratie. Want dat zou wat mooi wezen. Want dat is nou 1 keer in de 4 jaar, dan mooi stemmen op in en dan is het klaar. Dat is wat oudvrenzig denken, denk ik. En hoe krijgen we dan van elkaar dat de familie De Jong uit Jobbegeer het ekvatsisme krijgt in Friesland? Nou ja, dat is om elk geval reet te wijzen bij alles wat we doen. Bij Holwert aan Zee, een extern initiatief. Maar ook begelijks een IRLIN, de boeren op het provinciehuis.
Een boeren wie net eens maar de stellingname van de provincies, ik net van uw provincie, over de beleidsregels. Nou, die kamer naar het provincie om te zeggen, we bent er net maar eens. Daar kist wel het in die boeren van, nou ja, mooi, hier is de vorige de kans om te stemmen. Nou, moest weer naar huis en komen zo treien hier waarom. Of de kinst in een iepe peteer maar die mensen praten van, oké, wat doogt er dan net? Zullen we ter OH, en dat is nou is een concreet voorbeeld van Friesland, dat is voor uw reden best om uw beleid bij te stellen en beleid in te loeken. Maar op het stuit dat het gaat over die boer, dan is hij er. Ja. Maar op het stuit dat het gaat over heel wat oors, een oorberoep, Ja. dan had die boer, die bleef dan gewoon thuis en die kan het dan niks schelen. Nee, en ik denk dat we... Mensen hebben net eens een idee van wat een deputaire is, denk ik. Nou, op hemzelf is dat echt net slim. En ze hoeven echt net te weten wat de commissaris docht. Maar doet ik burgemeester wie er ook wel eens een vraag van, wat doe je nou? Of doe in Dordrecht nog, wat doet u nu heel de dag? Mensen gaan het beeld dat een burgemeester die zit op de koffie bij mensen die 60 jaar trouwd binnen en die helpt één keer in het hier Sinterklaas van de stoomboot. Hè? Dus dat horst altijd. Hè? Maar het gaat erom, hoe werkt een democratie? Willen wij als bestuurders, als politici, echt mensen onder het begin van het beleid, als we beleid maatje al beloeken bij dat beleid, of zitten we, de orenkanten, nou, we vregen wel om die mensen wat ze van ons vinden, één keer in de 4 jaar en dat is genoeg. Nou, ik denk, maar dat is echt mijn opdracht, om mensen altijd, ook onder het begin, tussen tijd en op nieuwe wijze te beloeken bij beleid, omdat het mooiste is natuurlijk als u 650.000 inwoners op een actieve wijze belutsen binnen bij uw democratie, bij uw Friesland. Er is een hele grote afstand, denk ik, tussen politiek en de burger en een groot wantrouwen. Ze zitten daar voor hun eigen belang en ze zitten er net voor mij. En... Ja, nou dat is cynisme. Als ik zocht naar wetenschappelijk onderzoek van de laatste man, had blikken die dat het betrouwen in de ORI toeneemt. Maar net in de politiek, denk ik. Ook in de politiek. Het betrouwen in het bestuur en de politiek neemt daar. En dat is positief. En binnen mensen die vinden het neer. Van de orenkant, als ik zocht naar de opkomst van de laatste steertegeerkomsten, van de laatste steerteverkiezings, wie volle hege percentage. Maar hoe heeg wie het percentage? Ja, dat wie nou haast 60%. Okay. Dat is in elk geval haast 10% meer als fjouwer hierlien. Als mensen net komen, vindt het wel goed. Dat vind ik echt een cynische benadering. Maar het is echt net zo dat als mensen net komen te stemmen, dat ze het alle jaar net eens binnen. Dat hoort echt net. Maar wetenschappelijk onderzoek leert zien dat Nederlanders een van de lokkerste inwoners van Europa binnen. Mm-hmm. En binnen Nederland, binnen de Friezen, waren het lokkerste van de Nederlanders. En dat had echt te krijgen, mooi belutsenheid. En hoe ze onsjoggen in het bestuur, het Iepenbierbestuur. Hoe wil je bereiken dat de familie de Jong het jobbegeer mij denken gaat over hoe het je regelen is? Nou ja, dat begint echt mooi. Jouw mensen de romte, lid mensen. Nou, gewoon om ze te beloeken. Ja, het is heel basic, hè? Het is om gewoon echt te harken naar mensen wat ze willen. En de mensen te vregen een actieve bijdrage te leveren aan de vakkanten. Als er wat is. Er zijn echt mensen die dat net willen. Maar wij doen het echt voor de mensen die wel participeren. Maar dan bel je ze tenij of brieven sturen of e-mails? Ja, brieven sturen is echt oud-vreemdig. Ja, dat is digitaal participeren, litten, op oren wijzen, beloeken. En dat is een continu proces. Ik voeg oorjaan om mensen, right to challenge. Is dat? Nou, mensen gewoon zelfs de rond te gaan om dingen te doen. Het bekende punt bij u in Friesland is de bregenwipper van Baart in het café. Dat is de caféhouder die taggelijk bregenwipper is. Omdat hij van betinken is dat hij die bregen beter betjinje kan als een oren hier. Nou, daar is een format voor betocht waar toch de caféhouder echt bregenwipper is. En daar toch komen dingen echt heel praktisch bij elkaar. En dat komt toch dat mensen zelfs onder jou wat ze graag willen.
En ik lees dat jou een senaat had willen. Wat is dat? Nou, we hadden op een nij 25 jaar geleden hadden we ook een keer een project bestuurlijke vernijing gewoon in Friesland. Tussen is ook wel eens een keer wat bezocht. We doen nou een nieuwe poging. En een van de zo'n uitstellen is om een senaat van Friesland te creëren. Nou is maar de vraag of die er komt. Maar het uitstel is, lid mensen gewoon uit de meerskip in die senaat zitten, die een paar keer in het jaar vregen en net vregen, gewoon een stellingname innemen kunnen wat zij willen met Friesland. Is dat dan net gewoon een tweede provinciale steden? Ja, maar die mensen komen gewoon, die kunnen dan, als we dat dwaan zongen, die kunnen zeggen, ik wil wel mij praten. Of misschien wel via een lotterij, dat we zeggen, nou, dat is komen die mooi praten en vregen en net vregen. En we moeten net alleen nog maar mensen beloeken uit de partijpolitieke kanalen, uit die 12 partijen. Ik die jongeren, de studenten, binnen alle lid van een politieke partij. Maar misschien is de familie Jonker uit Jobbegeer wel geen lid van een politieke partij. En willen ze wel helemaal geen lid wezen van een politieke partij. Dus echt die mensen die net lid zijn, of die net bij een instituut zitten, die gewoon out of the box gewoon sissen willen wat ze van dingen vinden. En de ene keer links binnen en de andere keer rechts binnen, die zijn ook welkom om te participeren vanzelfs. Maar is het net een disqualificatie van jouw eigen steden? Nee, dat zou ik net sissen willen vanzelfs, dat ken ik net. Maar dan kom ik waarom op de stellingname dat alleen het format van de representatieve democratie net meer genoeg is in deze tijd. We kunnen net alleen maar zeggen wat die 12 partijen dwaan willen en net harkje willen naar die mensen die boeten die 12 partijen staan. We jaren aanst wat de studenten van de Thorbecke Academie ervan vinden en mevrouw Rovers. Maar we gaan eerst naar de Frieske Boyband, de hip-hopformatie Noorderlicht. Ben je in wat politiek belutsen, jongens? Nou, nee, eerlijk zijn net echt. We hebben wel een vers gemaakt wat wel heel politiek relevant is. En dat geven we zo meteen ik doen. Dat je het skeer. En dat gaat ook hoe de situatie van heel veel mensen nou dat ze net vol geld hebben. Wij ik, inclusief. En Soest, als dit zei yes, had dan zoiets van, nou, ik heb wel zin om mij te praten over hoe het regelen is in Friesland? Nee, dat is net iets wat mij persoonlijk interesseert, nee. En wat zou er voor nederig wezen, Tinks? Dat het... Om het interessant te maken. Meer tijd voor mij. Maar ja, ik weet niet, heel lastige vraag. Misschien Of is het gewoon goed regelen en redt een oorm er wel mee? Ja, ik vertrouw heel erg op mensen als meneer Brokjer dat hij het voor u regelen. Heel fijn. Nou, Ja. maar mooi jongen dan. Je eigen ja, talent. zeker dan. Zet hem op. Dank u wel. Yes. Een team setting hier zo met z'n allen. Mensen noemen mij Jelly. Hoe noemen ze jou? Bas. En deze man noemen ze DJ Biggie Y. Wij zijn Noorderlicht. We gaan even 2 liedjes doen. Let's get it. Skere tijden in je city, skere tijden in het dorp. Skere tijden voor die mensen overal. Ik leef maximaal en nog heb ik geen money. Dagelijks op Tinder, zoek het naar de sugar mommy. Ik heb geen centjes voor jou, alleen voor mij. Die ene euro is mijn laatste voor een tijd. Ik heb nog 20 dagen tot de 24ste. Dan krijg ik weer wat doekoes, girl, en hoef ik niet te minderen. Loesoe in de stad met de squad. Oké, ik ben broke, heb geen cent meer op mijn pas. Oké, van een doezel naar een bakkie naar een lotto. Nee, ik kan niet sparen, ik spend alles in de foto. Ik ben skeer, ik ben tante skeer. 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 Einde van de maand, huilend naar de bank. Huilend in de club, al mijn flappen zijn verbrand. Nu ben ik een zwerver bitch, maar ik ga niet werken bitch. Ik ga naar mijn ouders voor een voorschot op de erfenis. Duo is gespend in de stad. Rode cijfers, heb geen cent meer op mijn pad. Een winkelwagen mee, bro, kijk hoe ik manoeuvreer in de stad. Zwerver sfeer, ik ben tante skeer. Loesoe in de stad met de squad. Oké, ik ben broke, heb geen cent meer op mijn pas. Oké, van een doezoe naar een bakkie, van een bakkie naar een lot.
lotto. Nee, ik kan niet sparen, ik spend alles in de foto. Ik ben skeer, ik ben tante skeer. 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 Zie me zwerven door de straten als ik kijk hier zonder huis. Ligt te slapen onder bruggen, vind me tussen het gespuis van de straten. Hey, mag ik misschien wat vragen? Heb jij voor mij €1? Anders check ik je weer later. Ik ben skeer, ik ben tante skeer. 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 Yes, dat is de waarheid. We gaan zo meteen even met de collectebus rond, dus misschien kunnen jullie er wat ingooien. Help Noorderlicht de winter door. Oké. Nummertje Bas, waar gaat het over? Purno de Purno, kleine throwback. Yes, en snifsnafpoeder, hè? Let's go. Hey. Geef op, Doc. Ik heb het heel hard nodig. Maar ik moet nog zoveel dappere daden gaan verrichten. Hey dog, geef me snel wat snif-snaf-poeder. Met die shit ben ik de held en zonder maar de sloeber. Dommer dan je moeder, dikker dan je vader. Bitter als de pillen die je slikt elke avond. Wanneer ik niet slim snap, gaan er dingen misgaan. Dus ik maak een hele dikke lijn met mijn chipkaart. Kleine snif hier, grote snap daar. Goddamn, waarom praat ik zo traag? Damn, wat een kick brengt die shit. Ik ben back in de biz, geen stress, voel me tip-top. Is je leven kut? Nou, snaf een beetje snif op. Hoe denk je dat Noorderlicht constant al die hits dropt? Begrijp je? We zijn op lijnen. Ego wat groter, maar dik die wat kleiner. Maar kijk me shinen, voel me net een superster. Aan het spacen, vind je boy op Jupiter. Hit me up, met die snip en die snap. Hey dog, hit me up, met die snip en die snap. Hit me up, hit me up. Hit me up, hit me up, Met die sniff en die snap. met die snip en die snap. Ik snuif alles op. Ja, Maakt niet uit wat het kost. maakt niet uit, nee. Hit me up, hit me up. Hit me up, hit me up, Met die sniff en die snap. met die snip en die snap. Ik snuif alles op. Ja. Maakt niet uit wat het kost. Hey. Vind me in die club met de snip-snap. En ik snap hem met mijn kiezel uit die big bag. Want ik ga hard als een grapper uit de 90s. Wil je ook een nakkie? Doe die sketch, homie blijf G. Zet die 90s Nike's, assholes, whiteys. Ik wil dikke nakken, geen iced tea. Ik zie poeder op de sloop, doe het times 3. Dikke berg, pittetom als ik high ski. Nieuwe line, level up, mijn envelop zit vol met die white stuff. Chop, snijd erop voor mijn top. Ja, ik shine als een grap. Sta naar het plafond, all night ben ik op. Hele nacht lig ik wakker, lig ik wakker. Met mijn jongens aan het nakken, Aan het nakken. 50 spennen op die pakken. Op die pakken. Bitch, ik voel me net een kakker. Hey dog, hit me up, Met die snip en die snap. Hey dog, hit me up, met die snip en die snap. Hit me up, hit me up. Hit me up, hit me up, Met die snip en die snap. met die snip en die snap. Ik snuif alles op. Ja. Maakt niet uit wat het kost. Maakt niet uit, nee. Hit me up, hit me up. Hit me up, Met die snip en die snap. met die snip en die snap. Ik snuif alles op. Ja. Maakt niet uit wat het kost. Maakt niet uit, nee. Ja, lieve mensen. Hele fijne avond nog, dank jullie wel. Hoop jullie snel weer te zien. Ja. Dit was Noorderlicht, juist. Wel mooi dat het eerste nummer was Ik ben zo skeer. En het tweede is Het maakt niet uit wat het kost. Dus blijkbaar zijn er toch nog ergens resources. Fluctueert een beetje met de rekening. Ja, dat Als kennen. duo net gedropt is, dan kan ik best wel wat spenden, snap je? Ja. Maar na 2 dagen is het ook alweer klaar, dus dan is het weer jammer. Ja, zo gaat dat dan. Nou, in ieder geval, heren, bedankt voor jullie komst. Dankjewel. Of bedankt voor de komst. We praten trouwens Hollands, heel gek. Wie willen even verder praten met de meesten in de zeel? Dat zijn al jij studenten van de Thorbecke Academie. Dezelfde squallen dat Arno Brok op zitten had. Nou, als dat geen succesnummer worden is, dat belooft dus nog heel wat voor deze toekomstige leiders, bestuurders, et cetera, van uw loon en provincie. Maar meneer Brok, ik wil toch nog even weten, want je zijn er bin iets van zo'n uitstellen die we hebben van, goh, hoe het samen misschien kunnen om dat bestuur te vernijen. Kun je er nog eens 1 of 2 nemen? Ja. Nou, Ian
waar de steerten al van zijn, dat zou wel aardig wezen, is om een digitaal platform te maken waarbij elsenien of mensen die dat graag willen, op een digitale wijze participeren kunnen in de provinciale politiek. Nou, dat zullen we nou aansluit uitwerken. Dus dat betekent dat mensen bij wichtige vraagstukken via de computer vertellen kunnen binnen ze daarvoor of tjen. Dat is een concreet uitstel. Een uitstel is om een burgerbegrutting te maken. En ik wil een nieuwsgierig, maar dat is dan weer wat. Burgerbegrutting? Wat Nou, maakt dat die gewoon inwoners van Friesland zelfs streekrecht meer wat vertellen kunnen over de begrutting. En net alleen maar het Friese parlement. En een concreet voorbeeld is, dat is echt wel wat voor de bestuurders en voor de politici, maar wel nieuwsgierig, is om de volgende formagebesprekingen live te streamen. Nou ja, dat is een leuk idee om dat live te streamen. Maar om net meer als in het verliezen de grootste partij als eerste ontzet te zetten bij die formatie, maar dat ook op een orenwijze te doen en de steerten zelfs in de brede zin meer positie te gaan in dat traject. Nou, dat is ook een uitstel, maar de steerten matten haar zelfs nog uitspreken over de punten die ze graag honoreren willen. Ja, dus het zijn uiteindelijk wel de steerten die kiezen hoe die we veroorien. Vanzelf. Ja. Het is binnen de steerten die ook loeker binnen van dit project van bestuurlijke vernij, net het college van deputaire steerten. En hij je wel eens dan zien steerten zijn van nou, als het toch gaat over de beloeken van meesken, begin dan nou al mij in het betinken van hoe je meesken beloeken kennen, of door ze dit eerst op eigen man boert? Nee, dat is nou precies wat de steerten willen. Verleden week hadden we ook een retraite hongen, maar de 12 fractievoorzitters. En die zitten wat in van ja, wij willen wel los, want we zijn na de verkiezings, we willen wat bestuurlijke vernijing, maar we willen pas echt los als we echt fysiek en via de computer mooi vriezen, praten kunnen over uitstellen. En ja, dat is dus op dit stuit echt een probleem. Dat fysieke contact, dat had ik zo niet gezegd. Ik zou zo graag even bij je me zitten willen om even wat langer. Nou, dat mooi al net, dat kin al net. Nee, maar het mooie is, meneer Brokje, ben je nou vol. Dus we Ja, kunnen nou alvast voor mij beginnen. Ja. Beste studenten, ik ren mij een orometerstok om. Daar kun je dus in praten. Wees gerust, ik ga me verzekeren, als er in praat heeft, of als iedereen in praat heeft een oor krijgt hem, dan dat is dat mij van het RIVM. Dus ik ben eens even benijd. Meneer Brok zei, ja, het is eigenlijk net meer houdbaar dat het enige is één keer in de Saffeletiert stemmen het zo oorsmatten. Waar is het helemaal eens en waarom? Ja, en als die zelf even voorstellen wordt, dan weet ik waar het onder het wit is. Ja, ik ben het er verslaan maar eens. Ik ben Hapte de Hoop, 22 hier en tweede jaar student bestuurskunde en naast ik Rierslid in Zuidwest-Friesland. Dus ik ben blij dat de heer Brok hier stappen in zet. Maar wij hebben al die nota, ik heb een pensioen en ik moet me ik moet het toch kwijt. Er valt me toch wel over dat er een heel belangrijk ding mist. En dat is in dat het stuk 18 pagina's lang is en er komt net één keer het woord jongerenvar. En dat vind ik tierenspietig. Wij hebben in Friesland een vergrijzing die het ongelooflijk aanneemt. De ouderen het zien hier binnen 13.000 minder mensen onder de 24 in deze provincie. De vergrijzing neemt alleen nog maar ta. En dat betekent dat jongeren steeds minder invloed hebben op onze democratie. Jo, hier naartoe de Senaat. Nou, ik heb een beter idee, een jongerensenaat. Wij willen voorop rennen als Friesland, dat ga je zijn. Nou, wij rennen net meer voorop. Als je zeggen in Gelderland. Er is al een kindercommissaris van de koning. Er is een jeugdparlement. Ik had nog wat zien ideeën. En ik zie je ook wat mooi aan nooit van de jongen, want ik heb wat bij me. En dat is een handboek jeugdparticipatie. Ik hoop dat je ook trollen is en dan kunnen we de volgende keer als je een weer op praten. Want ik ben blij met de inzet, maar het valt me toch wel al wat er voor jongeren dienen wordt. Dus ik hoop dat je ze even mooi nemen, dat je dat lezen. En dat er acties in ondernomen worden. En dan kunnen we er letter grif over verder praten. Nou, ik wil er eigenlijk nog wel even over verder praten. Ik wil er nog wel even verder praten. Ja, meneer Brok, die binnen jonge Rijn heel de en oren provincies uit je even om je heen vregen hier bij oren commissarissen. Dan hier een heel soort al te weten kom ik in. Ja, goeie ideeën. Het binnen zo'n ideeën en we gaan het binnen de maar zo'n wat u zo'n belangrijk wordt te 20 of 24 in dat interactieve proces en dan maken we elkaar. Dus ik wil het graag lezen. Ik denk wel op één punt, één suggestie.
Ik vind een jongerenparlement sec jonken de steerte. Ik had liever dat er meer jongeren in de steerte komen van Friesland. Dat er echt meer jongeren op de lijst komen te staan van die politieke partijen waar toch ze gewoon participeren kunnen. En ik vind een jongere commissaris, er binnen echt een soort jongere burgomasters, vind ik heel aardig voor het beeld. Maar we moeten beziekje bij de dingen die we terugvieren, net alleen nog maar dingen te doen voor het beeld, maar ook om de vitaliteit van de democratie en de participatie te nemen. Maar ik wil graag het boek van jou meenemen. Ik zal het net alleen nog lezen. Ik zal het ook inbrengen bij de 12 fractievoorzitters. En ik wil er graag met jou op een letter moment nog eens verder over praten. Ja, misschien klinkt Senaat ook wat. Je zei het als een mooi woord oortvreemd. Ja, dat is oortvreemd. Is weer. Je ging een hoorn omheen. Was even vertellen waar het bist. En Ik ben Yannick. Ik ben ook tweedejaars student bestuurskunde hier in Leeuwarden. En ik ben heel blij dat u wel zo positief bent over het betrekken van meer mensen. Het normale gezin uit het kleine dorp die niet zo dicht bij de politiek staat. Maar wat we hier zien is toch wel kloof in generatie tussen de bestuurders die hier zitten en jongeren die steeds meer problemen krijgen, in een leeg dorp wonen omdat er vergrijzing is. Niet zoveel toekomst misschien is op de plek waar ze zijn opgegroeid. Als je nou echt dat wil integreren, dus in bestuur, in de Senaat en van mij part ook in gemeenteraden, wat denkt u dan van een jongeren... quotum? Nee, geen quotum. Van een extra veiligheidscheck voordat er iets doorgaat door de raad. Hey, wat betekent dit nou voor jongeren? Dat je gaat kijken, wat betekent dit voor de generatie die er straks zit? Die het straks met z'n allen moet doen voor degene die straks een goede oude dag wil hebben. Heb je een voorbeeld waar je denkt, dat zou nou goed geweest zijn als daar nou jongeren ook even hun mening over hadden kunnen geven? Nou, praktisch alles. Over 10, 20 jaar zitten we er. Dus over de plaatsing van het Cambuurstadion ook. Maar net zo goed over waar windmolens moeten komen. Of... Het Cambuurstadion gaat gewoon door, hoor. Precies, Cambuur komt eraan. Ja, meneer Brok, zou het ook handig geweest, want ja, ik ken nou eigenlijk voor de tweede keer al. Ik vat het even samen. Beloekhuis, want het is belangrijk, want wie wen je straks? En je misschien wel net meer. Ze weten er nou al. Dus ze zijn nou al onderdeel van de Friese gemeenschap. Ja, maar ze nemen de besluiten nog net. Nee, ik vind de jongerenparagraaf ken ik aardig wijzen. Maar dat is in het verliezen ik wil eens Bart bij oren dingen. Die paragraaf moet erbij, die paragraaf moet erbij. Ik wil even waarom komen op wat het raadslid uit Zuidwest zei. Ik weet wel, net Elsenien had het zin om in een gemeenteraad te zitten of bij een wetenschap of bij een steerte. Maar het mooie is dat mensen zelfs de kaartje om te participeren in de democratie. Hè? Dat hoeft net altijd in de rier te wijzen, dat kan ik in een platform te wijzen, kan ik digitaal te wijzen. En toch maar even het voorbeeld, doe ik 20 weer. En ik kwam in Ljouwen te wenjen, wie ik bij de gemeenteraadskeerkomsten hier 100 meter verderop. En in de Skoft kwam de fractievoorzitter van mijn partij meteen zei: jongen, vertel eens even, wat doe jij hier? Ik zei, nou, ik vind politiek wel leuk, ik wil wel actief worden. En een maand later zie ik in het bestuur en een peri later zie ik ook in de gemeente. Nou ben ik net een maat der dingen en ik ben net het voorbeeld. Maar als het zelfs onder knoppen zitten was, dan moest ik gewoon actief wijzen, participeren en ik in die gremia actief wijzen willen. Dus join the club, zou ik zeggen willen. Mooi. Nog één reactie hier en dan geven we naar uw orengast. Ja. Ja, hallo. Mijn naam is Jorrit Berendsen, ook tweedejaars bestuurskundestudent. En ik vind het heel mooi de ambitie die u heeft om te vernieuwen en ook om online te vernieuwen. Maar ik zie ook wel een gevaarlijk punt, tenminste in mijn ogen gevaarlijk. En dat is de burgerbegroting. Want ik vind de mensen die aanspraak mogen hebben op het maken van beleid of het advies geven, die moeten ook op de hoogte zijn van de informatie. En ik vraag me af of meneer Jonker uit Jubbega een document van 20 pagina's wil lezen en om daar dan advies over te geven. Wat vindt u dan hiervan? Ja, dat is een hele mooie, wat je nou zegt. Kun je daar kort op antwoorden, meneer Brok? Is het weer zo slim, met me net 2 jaar? Nee, Sjoch,
als we alleen nog maar vroeg of rond te jouwen om mensen die begrijpen hoe het werkt, dan moeten we net waan. Want dan krijgen we echt alleen nog maar de mensen, dan is het de soks van census kiesrecht. En dan moeten we net net elsenien hoeft zaakkundig te wezen of een studie volgt te ha om participeren te kunnen. Ik vind dat ik de familie Jonker uit Jobbegeer het recht had om wat te sissen en wat te vinden. Ik als ze dat stuk van 60 pagina's net lezen ha. Goed, dank u wel. Wacht nog, sorry. Ja. Sorry. We gaan even naar onze volgende gast. U mag wel even voor haar klappen. Eva Rovers, historicus, heeft een paar prachtige autobiografieën geschreven, waaronder eentje over Boudewijn Buug. Maar tegenwoordig heel erg bezig met hoe krijg ik als burger, als inwoner, meer invloed op hoe het om mij heen gaat in de wereld. Heeft u een boek over geschreven, heet Praktivisme. We horen nu van meneer Brok. Ja, ik ga morrelen aan de tweaken eigenlijk de bestaande instituties. U heeft eigenlijk een hele andere kijk op iets bereiken en iets veranderen en meer participatie. Juist buiten al die instituties om. Kunt u daar iets over vertellen? Nou, eigenlijk in aanvulling op. Het is in die zin niet buiten de instituties om. Het is juist om die instituties te versterken. En dat systeem, het werd eigenlijk al een beetje genoemd in de vorm van een burgerbegroting. Dat is een vorm van deliberatieve democratie. En het mooie, ik ben een enorm pleitbezorger van burgerberaden. En dat is een vorm van deliberatieve democratie waarbij je een geloten groep burgers een politieke vraag voorlegt en ze vraagt om daar een oplossing voor te bedenken, zodat de politiek daar vervolgens mee aan de slag kan. En dat werkt vooral heel erg goed bij beladen, polariserende, complexe onderwerpen. Heeft u een voorbeeld van waar het al eens is gebeurd en waar vervolgens politici dat hebben overgenomen? Een heel recent voorbeeld over een ingewikkeld onderwerp waar niet alleen in Nederland, maar ook in veel andere landen veel debat over is klimaatbeleid. Nou, en in Frankrijk is afgelopen jaar een burgerberaad over het klimaat gehouden. 150 Fransen die de vraag van Macron kregen: nou, vertellen jullie het maar. De gele hesjes waren het niet met mij eens. Dus ik hoor graag nu van de bevolking hoe wij de komende 10 jaar ervoor gaan zorgen dat in Frankrijk 40% minder broeikasgasuitstoot is. Geen makkelijke vraag. Heel complex. Deze meneer zei het net ook al terecht. Dat vraagt om kennis en informatie die niet iedereen heeft. Maar het mooie van zo'n burgerberaad is dat die mensen in eerste instantie van heel veel verschillende perspectieven begrijpelijke informatie krijgen. Dus die worden geïnformeerd door experts, door ervaringsdeskundigen, door de belangengroepen. En vervolgens gaan ze met elkaar in gesprek, een deliberatie, een beraad. En gaan ze niet elkaar van elkaars mening overtuigen, maar gaan ze proberen om samen de best mogelijke oplossing voor de hele samenleving te bedenken. En hoe is dat afgelopen? Dat is afgelopen met 149 aanbevelingen, waarvan er 146 zijn overgenomen door Macron. En die aanbevelingen samen die gaan zelfs nog veel sneller dan in die 10 jaar die 40% reductie krijgen. Dus dat zijn hele constructieve, slimme oplossingen waar geen polarisatie over ontstaat. En dat is natuurlijk een hele grote meerwaarde, want er zijn heel veel onderwerpen op dit moment in de samenleving, altijd, waar snel polarisatie over kan ontstaan. En het is dan juist die polarisatie maakt het voor politici vaak moeilijk om daar een beslissing over te nemen. Want als je de ene kant kiest, dan krijg je een groep tegen je. Als je de andere kant kiest ook. En dat zorgt ervoor dat veel onderwerpen vaak vooruitgeschoven worden voorbij de volgende verkiezingen of nog een keer voorbij de volgende verkiezingen. Omdat politici toch bang zijn om een beslissing te maken. Terwijl als ze van een burgerberaad horen, dit is de consensus die er in de samenleving is over dit onderwerp, dan hoef je niet meer in het duister te tasten over dat draagvlak. En dat is iets wat volgens mij op dit moment heel erg kan helpen, omdat je politici verkeren in een soort constante staat van angst, omdat ze wellicht niet meer populair zijn en daardoor hun baantje en hun invloed verliezen? Nou, dat is wat gechargeerd gezegd, maar het is wel zo dat politici natuurlijk heel vaak vooral met boze burgers geconfronteerd worden. De mensen die het ergens niet mee eens zijn, dat zijn de mensen die naar inspraakavonden komen. Dat zijn de mensen die van zich laten horen op Twitter, Facebook, noem maar op. Maar er is een hele grote groep mensen die het er misschien niet mee eens is, maar het er ook niet wel mee eens is. Want die daar gewoon ergens in het midden zitten en graag willen meedenken en dat ook
prima toe in staat zijn als ze de kans krijgen om de tijd en de ruimte krijgen om geïnformeerd te worden, met elkaar in gesprek te gaan en ook van tevoren weten dat er iets wordt gedaan met de uitkomsten van hun beraad. Want dat is iets waar het vaak mis op gaat. Met alle respect voor prachtige initiatieven die worden genomen om burgers meer te laten participeren. Vaak belanden die mooie aanbevelingen in een la en gebeurt er niet zoveel mee. En als dat gebeurt, dan raken mensen nog meer teleurgesteld en keren ze zich nog meer van de politiek af. En eventueel nog meer gepolariseerd. Mooi dat u dat aanstipte, want daar hebben wij even een filmpje over. Polarisatie. Wat is het en hoe ga je ermee om? We praten van polarisatie wanneer er een wij tegen de oor-situatie is. Bij een normaal conflict kun je nog praten met de persoon of de groep die het leuk is. Maar bij polarisatie is dat volle dreger. Het speelt een benaming aan in de hollen van de meesken. Eindverantwoordelijken, die binden dus net. En hoe ga je daar nou mee om? Dit is Bart Brandsma. Hij is filosoof en traint oerheden, geheime diensten en bestuurders en had er een boek over geschreven. En nevens hem zijn er bij polarisatie 3 groepen actief. De eerste groep, dat zijn de pushers. Zij veroorzaken een soort opspoor en hebben een duidelijke zondebok verregen. Dan zijn er de joiners. Zij gaan er hier mooi, maar toch hebben wat fatsoenlijker voor. 4 wordt de grootste groep, de stillen. Je jaren vaak dat dan de dialoog ongeven worden met de pushers. Maar Brandsma is het er net mee eens. In het heetst van de strijd zullen de pushers toch de dialoog nog extremer worden en nog meer leeuwen in haar eigen gelijk. Wat de drompel om oer te stappen van de joiners werd verlegend. Troch je op de stillen te jochtjen en troch haar te bevredigen en hij haar te hartjen, verroor je de toon van het conflict. De pushers die zijn al lang saffier bij het middenwaai dat de energie om nog meer joiners te vinden haar te volle worden zal. Dus, is de een aan het pushen? Lid het voor wat het is. Zijt ie niet, dan mast eens vreetje wat die persoon ervan vindt. Maar ja, hoe doe je dat? Ja, dat is dus eens de grote vraag. Hoe bevreeg je de grote zwijgende massa die het net ergens mee bemoeit? Hoe bereiken we die? Ja, hoe bereiken we die? Ik denk in elk geval, misschien past dat ook wel wat meer in deze tijd, waarin we al een soort polarisatie jongen hadden. Dat er op een gegeven moment ook die grote beweging, want ik ben het er wel mee eens, ook meer rond te claimen zullen te zeggen van ja, maar er echt nog weer wat meer tijd en positie komen voor de nuance of voor de tevredenheid. En ik heb nog wel een orenvraag, omdat dat jij daarvan, mevrouw Rovers, dan zei zij misschien ook wel een beetje dat de politici wat meer lef hebben zoen en hun net zo leiden litten toch hun angst om stemmen te verliezen, dan hoeven we dit al hier net te dwaan. Als er gewoon politici binnen mijn visie die doren, dan is het echt oplost. Ja, daar ben ik het echt wel mee eens. Maar het is net alleen nog het ene of alleen nog maar het oren. Hè? De romantiek van begelijkste in jaren 50 van de vorige eeuw doet de freule Oeterwaal van Stoetwegen nog in het parlement ziet. Waar? Nou, dat is heel lang lien. Van mijn teert nog. Dat wie het echt net. Hè? Want toch wel eens dat wie een prima teert. Hè? Boer Koekoek en de freule. En doen hier mensen nog de visie. Weet ik net. Doen we er nog een soort verpildering. Dat Elsenien gewoon maar stemmen. Die stemde gewoon op zijn partij van zijn paak en zijn beb of van zijn huid. En dat is nou echt net meer. Ik denk dat het echt komt toch de tijd van nou, de media. In het verleden hier is gewoon 2 stewardesses, maar nou hebben we het zien. Dan hebben we echt nog alles digitaal. Elsenien die docht nuivere dingen om maar jongens in die talkshows op televisie te komen. Mensen komen alleen nog maar aan tafel van een talkshow als men in de polarisatie zit. Want oors is het net goed voor de showgevers. Is het echt net nieuwsgierig voor de mensen die het zien willen. Nou, neem al die programma's
programma's maar op. Inclusief dat prachtige programma Tussen Skrapkes hoe dat voetballen. Waar we alle weekend hebben. Het is alleen nog maar polarisatie. Het is alleen nog maar de ene of de andere kanten. Dus het had echt te krijgen met dit tiertrek. Ik denk, ik ben het er maar eens dat het te min visie is. Ik ben het er maar eens dat mensen ook in het parlement te min praten over waar willen wij heen over 20 jaar. Dat ze te min strategisch praten over klimaat, over Europa, over de positie van Nederland in Europa, over de takkers van Europa te midden van Amerika, India, China en neem het al maar op. Daar is te min omdenken van en dat spijt mij. Mevrouw Rovers, ik ben ook wel benieuwd hoe u daarover denkt. Zou niet inderdaad gewoon een bestuur met meer visie een oplossing kunnen zijn? Of is het toch belangrijk om ook de burger te betrekken? Het is beide. Het is absoluut beide. Ik denk dat we absoluut. Ik denk dat heel veel mensen behoefte hebben, mensen, maar ook heel veel bedrijven, behoefte hebben aan een politiek die echt een soort toekomstperspectief biedt. En dat hoor je nu ook met bedrijven. Bedrijven willen bijvoorbeeld heel graag mee in de energietransitie. Maar dan moet dat wel duidelijk zijn waar de politiek heen wil. Het moet wel een soort hulp krijgen vanuit de politiek. Je kan niet alles overlaten aan de markt. Dus een bestuur met visie is absoluut heel belangrijk. Maar die visie moet ook gevoed worden. En die moet je niet ergens in een achterkamertje gaan bedenken. En die visie kan je dus heel mooi voeden door bijvoorbeeld een burgerberaad te organiseren en op die manier te vragen en te kijken wat er in de samenleving leeft. Dat is je betrekt op die manier, vooral ook door dat geloten systeem, betrek je mensen die niet uit zichzelf actief aan de politiek deelnemen. En het mooie is dat uit onderzoek ook blijkt, want heel vaak wordt er gezegd, ja, er zijn maar zo weinig mensen lid van politieke partijen. Ik geloof dat het 2% is van de Nederlandse kiesgerechtigden. Steeds meer mensen keren zich af van de politiek. Dus wie zou er ja zeggen op een uitnodiging om deel te nemen aan een burgerberaad? Nou, er blijkt dus niet alleen heel veel mensen te zijn, maar vooral juist die mensen die zich heel erg juist afgekeerd hebben van de politiek, omdat ze teleurgesteld zijn geraakt. En het feit dat ze gevraagd worden om toch mee te denken, dat helpt dus heel erg om mensen echt te betrekken en veel actiever weer deel te nemen aan het politieke debat, aan het maatschappelijke debat. Ik ben benieuwd wat de studenten ervan denken. Zien jullie hier iets in zo'n lotingssysteem om de burgers erbij te betrekken? Reageren. Ik ben Anna, ook tweedejaars bestuurskunde. Op zich vind ik het een heel goed idee, maar we hebben tijdens de coronatijd ook beroep gedaan op onze technologie. Ik denk dat we burgers ook heel goed door onze technologie kunnen laten betrekken. Door online de mening naar burgers zeg maar, te gaan vragen, de mening van onze Friezen. Ik denk dat je dan kan je zeg maar iedereen hun stem laten horen. Via online of via onze technologie, zeg maar. Ja, en niet alleen de belanghebbenden of de schreeuwers. Ja, want ik was ook wel even benieuwd als het gaat over polarisatie. Merken jullie zelf ook dat discussies moeilijker worden of extremer? Jullie zijn natuurlijk allemaal super genuanceerd als Thorbecke studenten, maar jullie komen vast ook wel eens buiten jullie eigen bubbel. Nou ja, als eerste merk je inderdaad wel dat... En wie bent u? Ik ben Kevin Hardeman, derdejaars bestuurskundestudent. Ik merk inderdaad wel dat die discussies steeds uiteenlopen. En bij ons als bestuurskundestudenten is dat heel makkelijk om te nuanceren. Maar wat ik mij vooral afvraag met het hele idee van burgers betrekken is... gaan niet de mensen die zich al inzetten of die al spreken zich daar juist mee bemoeien? Er zijn al een aantal mensen die dus naar die instemmingsavonden komen en die graag mee willen doen. Die zitten al vastgeroest in hun principes. Gaan niet juist dat soort mensen naar dat soort avonden of naar dat soort digitale dingen? En vergroot je daarmee niet alleen maar de polarisatie en die uiteenlopende discussies? Ja, dat is even een vraag van mevrouw Rovers. Ja, is het niet zo dat dan die burgerberaden straks ook weer worden overgenomen door actiegroepen en schreeuwers? En dat dan is dat ook weer voorbij? Nee, dat is juist niet het idee. Daar werkt het heel erg goed tegen. Dus door die loting krijg je inderdaad mensen, dus niet de usual suspects die eraan deelnemen. En een burgerberaad wordt iedere keer per onderwerp georganiseerd. Dus het is niet zo dat je, als je daarvoor geloot wordt, dat je daar voor 4 jaar in zit. Nee, dat is voor één onderwerp. En als er dan weer een ander onderwerp besproken moet worden, dan wordt er weer opnieuw die loting gedaan. Dus dat, in die zin roest je niet vast. Dat is niet de bedoeling. Gaan we even naar voren hier. Ja.
ook een vraag aan mevrouw Rover. Ik heb dat onderzoek over hoe ze het in Frankrijk hebben gedaan gelezen. En het resultaat was ook zo prachtig dat Macron zijn 3 jokers wel inzette, maar de rest er toch doorheen kwam. Mijn vraag was alleen, joh, aan wie laat je de verantwoordelijkheid over om te kiezen wie er geloot worden, wie wel de stille burger is en wie niet? Hoe selecteer je dat? Ja, ontzettend goede vraag. Dat is inderdaad, daar zit de kern van zo'n burgerberaad natuurlijk, of het wel of niet werkt. Want wie gaan daarin zitten? Wat ze in Frankrijk hebben gedaan, maar bijvoorbeeld ook in Groot-Brittannië hebben ze dat gedaan. Op alle plekken waar ze burgerberaden, nationale burgerberaden organiseren. Er wordt eerst een hele grote pool geloot. In Frankrijk zijn in eerste instantie 225.000 telefoonnummers geloot. En uit die 225.000 wordt dan uiteindelijk een groep samengesteld. Dat heet gestratificeerde loting. Excuse my language. Maar dat gaat allemaal automatisch. Dus die gestratificeerde loting, daar kan je allerlei voorwaarden in laten opnemen. Het wordt door een onafhankelijke organisatie gedaan. En dan kan je bijvoorbeeld zeggen, het moet 50-50 man-vrouw zijn. Het moet de leeftijdsopbouw van de samenleving weerspiegelen. Het moet de mate van opleiding weerspiegelen. Waar mensen uit het land vandaan komen. Dat kan je er allemaal in gooien. En dat genereert dan die groep van mensen, die 150 mensen, die samen dus inderdaad echt een eerlijke afspiegeling van de samenleving vormen. En in Frankrijk hebben ze er ook voor gekozen om dus echt mensen vanaf 16 jaar mee te laten doen. Zo zaten 2 16-jarigen in die overigens fantastische voorstellen hebben gedaan. Dus dat dat is mooi. Eén laatste vraag nog hier. Wie bent u en wat wilt u zeggen of vragen? Mijn naam is Erik Jan Bult. Ik ben 4e-jaars bestuurskunde aan de Thorbecke Academie. Mijn vraag is, ik vind het best een goed idee. Een goede doorsnede van de bevolking die dan een advies geeft over wat de overheid doet. Ja, maar mijn vraag is, stel nou dat loopt haaks op dat wat er bijvoorbeeld in het bestuursakkoord staat, waar afspraken over zijn gemaakt, waar misschien de ene partij iets heeft laten liggen, om er iets anders voor terug te krijgen. En dan komt er zo'n burgerinitiatief of burgeradvies en die maakt de korte metten mee. Wat dan? Wat dan? Ja. Nou ja, er wordt altijd rekening gehouden. Ja, onderschat niet de opdracht die deze mensen krijgen. Dat is echt niet gering. En ze moeten dus inderdaad ook rekening houden met de juridische, financiële kaders. Ik bedoel, je kan natuurlijk heel makkelijk zeggen, ik ga nu een klimaatbeleid ontwikkelen en ik gooi daar miljarden tegen aan, klaar. Nee, ze moeten echt rekening houden met de bestuurlijke, financiële voorwaarden die daarvoor gelden. En dat is ook in het belang van zo'n burgerberaad. Want die willen natuurlijk heel graag dat die aanbevelingen overgenomen worden. Dus het is voor hun ook belangrijk dat ze reëel zijn. En wat bijvoorbeeld in Frankrijk werd gedaan, was mensen konden echt gewoon via de chat een factcheck laten doen. Van als we deze maatregel gaan doorvoeren, heeft het dan inderdaad dat besparingseffect. Dus er wordt op allerlei manieren ervoor gezorgd dat inderdaad die kaders in de gaten gehouden worden, dat het realistisch blijft. Er is natuurlijk ook, het is niet zo dat een burgerberaad vervolgens de hele besluitvorming kan overroelen in een land of in een gemeente of waar dan ook. Het is echt, dat wil ik echt benadrukken, een aanvulling op het bestaande parlementaire systeem. Het helpt bestaande bestuurders in het systeem om gewoon sneller beslissingen te maken die meer gedragen worden door de samenleving. Klinkt als een fantastisch systeem. Dat moet dan optie nummer 8 worden van je voorstel. Een kwarte reactie? Nee, voor een deel past het ook in een paar uitstellen die we al DNH of zoals wij al werken, maar het beginsel, het systeem, vind ik heel mooi. Ja. We gaan naar de dichter, Edwin de Groot. Het woord is aan jou. Poëzie en slotgebed. Eerst even voor meneer Brok. Ik ben trouwd met een jonker uit Jobbegeer. Oh, wat zullen jou lokken? Het is een lied zullen jou lokken grazen? Ze is lid van de Partij voor de Dieren trouwens. Nou, hartstikke mooi. Ik ga eens even om je heen zien, maar ik denk dat ik de oudste ben. Dus ik neem maar even het rug dat Paken 3 onbevelings had voor de bestuurlijke vernijing. En de eerste is, bestuurlijke vernijing is een prachtig woord, maar taal is lienig. Het gaat om de intentie die erachter zit. Het heugt mij nog goed dat ik werken mij, ik zei Mongooltjes, fleurig van de drumband uit. Ik wie ze 4 taggen dienen,
maar mast bij jip en jipskam je. En dat een wordt als negerzoen, per vast ek net net meer klinken mij. Een kjeskebanen voor de slaven, dat wol. En jongen van Gods liefde is nabij. Ja, toek is de geest. En smart, rooskleurig als een pieperduur hip kremke, maar nije skondere frazen. Maar taal bloedt een tinvel. Ik sluit even aan bij wat meneer Brok zei over ongelijkers in de wereld. Het grutpad van de problemen komt er nevens mij achter wij. Het is de wolveer, het wolwezen is veel te meer verdeeld in deze wereld. Blauwdrukken op de blue marble. Als de wolven sporen in de sniersjocht verderop, de ijsieters nemen koroppen en razen, dan wist het. Ene tussen de bjemmen is de westoon. Net skin en zuiver, als na een kwarte sprint om de trein nog helje te kennen. Maar roeg en rauw, als velne, vetten squorren, ontenkelt nog een karkas in stik en delfsmieten, sladderig, als lege zwemvesten op een strand. En na de beren stofjeer je vogels met toefkes hier de nesten. Jouwe jagers de jongen taten, ziek je orden het been. Is dat mijn cue om dank u wel. De laatste onbeveling van Paken is van gooi de skiertnis net voort. We joggen vooruit, is prima. Hier en nou, we zitten hier, fantastisch, met mooie ideeën. Maar ik jog ik eens waarom, want de historie helpt hem heel vaak. En daar kunnen we van leren. Stilstaan in een rivier. Er binnen 2 heiligen die het hieten van Antonius. En één daarvan, Salizik, blikt de hoeder van Wijtogen zaken. Mijn hemelsblauwe BSA tourfiets, 8 jiltpongen, 2 spotbrillen, een ring, ark en dan bijna mijn steksleutels 10 en tretje. Dus dan ik mijn jaardegrine broeksboezestjintje. Heid viske het al poortje bij en tutus vakantierivier. Viel dus jongen, hoe glad, toch reis en tiert. Hier, bewaar je hem goed. Maar ja, een stjintje en een heisterig menske ben. Dat hem zelfs hier een letter mompel je jet. Bewaar je hem goed. Dank u wel. We gaan zo'n eindkaam. Voordat ik jou bedank voor deze joen, wil ik je graag nog vragen. Heb je nog een boodschap voor u als Friezen in deze coronatijd? Ja, ik denk dat nou het alweer wat langer wordt. Wij binnen goed en sterk in het dragen van het meerskipsgevoel, denk ik. Dat komt ook omdat we een meerskip binnen van 400 dwarpen en oversteden, maar benamelijk van 400 dwarpen, is het thema wat Joert of de laatste dagen een soort omtinken krijgt in de media, in de kranten. En dat is de eenzaamheid. We hier het al even zoer. Binnen een soort mensen, en net alleen nog maar oudere mensen, die toch deze periode eenzaam binnen. En laten we daar AUB scherp op bloeien. En dat kind toch hele lietse dingetjes, even extra skillen. Of even vreetje hoe gaat het maar jou. Of even wat mooi nemen uit het dorp of uit de stad voor die persoon. Maar extra omdenken aan mensen die eenzaam binnen, daar hebben we nevens mij verlet van. Ik in Friesland. Goed op mijn kop passen. Zei ze. Oké, nou dan is het om mij om Jim alweer te bedanken voor Jim onwijzigers. Eva Rovers, heel erg bedankt voor uw komst en een goede terugreis. Ja, de studenten van de Thorbecke, nou hartstikke bedankt voor je komst. Goed meitocht en succes met je studie en het besturen van het Loon aanst. En de commissaris, heel erg bedankt voor jouw komst. Succes met de bestuurlijke vernijing. En wij binnen de orenwieken weer. Dan hebben we het over TikTok. Een heel oor onderwerp. Wel heel leuk, maar een heel soort jongerijn. En hele hippe TikTokkers. Biem Ben zullen naar uitzet, denk ik. En wij vanzelfs ook. Hele noffelijke joen nog. En bedankt voor het zien. Want na je weekend.